Ons land had 200 militairen die het leger binnen op Aruba en Curaçao naar de eilanden stuurt om hulp te verlenen. De 23-jarige Bojana Koster van Ljout werkt op Saba. Zij maakt het haar slim zwargen en is heel druk om haar tat te rijden op windsnelheden rond 250 km in de uur. Daarboven is de ruit dicht. Alle ruiten hier zijn dicht. Dat is dit kleer. Nog een beetje. Fles van water. In de badkamer, want dat is het veiligste plak. Dus kijk of zitten we in een film. Iedereen is zo'n channel op internet en zo. Naar de berichten en de updates van de hurricanecentrum en van de oorhit hier. Dus we zijn met spanning om het afwachten en ondertussen natuurlijk er ook maar de voorbereidingen. De squan binnen dicht, ruiten en dwarren binnen dicht maken en stut. Er hing het een gespannen sfeer op het eiland. Al binnen meesten ik druk dwaan om elkaar te helpen. In het begin zeiden ze van, het zal je vast wel wat afvallen. En toch, naarmate de tijd verder gaat, ben je toch wel meer zenuwachtig. En toen juist er even direct alles dicht kwam, toen dacht ik wel van, nou wordt het echt, dus meesten die hier al heel lang wennen. Dacht ik van, nou wordt het toch wel serieus. En ze zei zeker van sterkte en het wordt erg. En ze had er ook over dat het wel lang worden kan. Ga je me een moment al praten waarop je echt vluchten matte? Er is eigenlijk geen veiligere plek dan hier. Er is echt maar één dik op het eiland. Dus we kunnen nergens naartoe rijden. Nee. Dus het wordt niet. We kunnen niet meer vluchten. De vluchten zijn al gecanceld.